Und Eier sind okay, steht da. Chocolade-eieren. Okay. Ja, die is Die erbij. vind ik wel leuk eigenlijk. Kijk, Daar mag je hè? gewoon een foto van. Kijk. Hoe heet dat? Quincy. Vinci. Quincy. Lek me te testen, Vinci. Quincy. Vor den Gefahren der christlichen Seefahrt warnt ihr mich vor jeder Fahrt. Hallo! Hallo. Ich sage dir auch warum. Hoi! Ja, bouwboeven. Hallo. Ja, alles goed hier. Wat zijn jullie aan het doen? Met een mop. Goed zo. Vind je nog leuk? Jazeker. Zeker. Morgen in Kerkrade? Ja, nummer 44. Wel even zoeken, Nou ja, je dikke guy. Ja, hé. Ja. Goed zo. Wat? Maaskantje, wat een doe je het wel? Niemand komt aan Maaskantje! Is dat leuk? Ja, zeg alleen. Zullen we nog een jommie proeven? Ja. Dat ziet er En goed uit. wie? Sorry. En 5 broodjes kroket. Ja. 23 frikandellen en 3 broodjes kroket. 5. 5 broodjes kroket. 5 kroket en 23 frikandellen, ja. Ja? Een muntje af, je vallen. Nee, Een muntje af. nee, dat heb ik gevraagd, anders komt het niet naar binnen. Is dat een douweloetje? Een douweloetje? Ja, dat is een loetje. Wat een loetje. Ja, maar die gaat niet begrenzen. Hallo. Hallo. Hallo, Vind je het nog leuk, man? Ja. Vind je het nog leuk? Het vindt het hier erg leuk. Oké, yes. De Bob? De Bob vandaag? Vandaag wel. Maar na de optocht wordt dat ingehaald? Ja. Oké. Is de grootste ranch van Kerkrade, alles best, weet jij. Ja, dat klopt. Zit er van de Ruitersclub? Ja, Ja, ja. uitjes. Leuk? Zat hij op de camera? Hallo. Hallo. Ja, Mimi. Hast du die Zielung al bereikt nu? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Denk dat hem niet.
Echtgenoten. Die is leuk. Jullie zijn alweer opgekomen op de ladder. Nou, nog niet. Nog niet, Duur Jan? nog even. Duur nog even. Oké, dat is het. Ongeveer een maand. Dank je, dan kan ze weer meelopen. Oké. De Bob. De Bob. De Bob. Zeker weten. Maar het gaat goed. Ja, prima. Goed zo. Prima. Keurige Bobje. Ja. Helemaal perfect. Succes. Oh ja. Nog even Bob. Vriend dat niet. Dankjewel. Dag mevrouw, is het lekker? Heerlijk. Ja, heerlijk weertje. Weer hoor. En morgen in Kerkrade. Ja. Goed zo, tot hoe laat gaan we vanavond door? En hoor hem echt. Vanzelf weer vergeet, want het is bedienen de grondstaten. Of net dat de zeker dat je dat met de wind. Dat we niet omhouden. De ganse buurt die is verzin, is begint te doen. De vlakke hangen boven alle muren. De zuze van de luider is verspringen in de loop. En wat niet hoeveel wat ze weer niet duren. Allah! Dit wil er niet mee. Hoe is het in Kerkrade West? Hallo! Super! En de weer perfect! Oké, veel plezier! Super! Ja mevrouw, Super! u hoort hierbij. Ja! U bent de kleinste Ik jaren. ben de kleinste, want dan heb ik nog een kleiner garten. Dan gaan we eens kijken hè. Ja, zeker. Dan gaan we zeker kijken. Oeh, dat is wel een hele kleine jarde hoor. Wist je wat naar buiten maar. Dat is leuk. En een bonte jarde. Toppie, jij bent aan het filmen. Dat is een film, Ja, hoor! weet het je op? Ja! Super weer hoor. Emma! Klasse. Alsjeblieft. Dankjewel! Mannen, nog, had vanochtend nog vuur op voor eten. Rollen vanaf. Gaan we wel graag, ja. Alsjeblieft hoor. Ja, is dat het kleinste midglied? Ja man, is dat het kleinste midglied? Ja, dat is het kleinste. Oké, actief. Ah, heel actief, dat de hele tijd gelopen. Het zit nog net in de buggy. Oké. Zit geen beren hoor. Worden gefahren, das ist Allah! Het gaat nog Job? Wat lief? Gaat het nog goed? Oh, Een beetje. wat moeilijker al. Meisje! Ja! Hallo! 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 Gar nichts mehr, wir schauen noch jetzt hier alles ist so. Tjus, du bist nicht, du bist einfach geizig. Hey, hallo! Ja, hallo! Hallo! Kent u alle naar je liedje zingen? Ja, maar ik Ik weet ben je ook echt hoor. op de wereld! Daar je wat je moet! Dat is Dat is ons Dat goed! is Wenn het zingen doet! La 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 la! Ich hab mich zum Fressen.
Nou, dat kent toch Sharon van de Zonhoefbroek, hoor. Zo dan happy, hè? Oké. Ja, dat gooi je goed. Zo. Even, heeft u een reactie, korte reactie? Kloten. Kloten? U bent ook carnavalist? Nog één korte reactie. Lekker. Karen! Krimbetje. Ik ben aan het filmen. Oh ja, Dit is leuk, hè? Vinden ze het leuk? Ja. Dit is heel leuk. Dat is leuk. Nou, zo leuk is het niet dat ze alleen in het flats wonen. Ja! Alleen in het flats wonen voor. Dat is- De rest is al vertrokken. Die Doe dat wonen er voorzichtig. alleen nog. Pump it up, don't you know? Pump it up, you got to pump it up. It's not so hard to That's the sound of the nation. Every Saturday night on your favorite radio, and the party's jumping, yeah, and the vibe is so strong. Throw your hands in the air, throw it in the air. Ze duurde wagens even. naar voren komen. Ze duurt zwaaide prinsessen van Spek, hè? Nee, we zijn geen prinsesjes. Maar we zijn de parapart. Vandaag een parapart. Hé, dat is echt. Hoppa, wie is er nog? Ben ik van Jesse? Wie? Ben ik van Jesse? Dus we weten niet wat dat voor beetje is. Ik ken het jullie, ik ken het nieuws. Betaald. Oh, hier. Hallo. Hallo. Mannen, zijn hier van de FBI? Ja. Ik ben aan het filmen. Oh, dat filmen? Maar hoeft niet je te storen. Toen mannen heeft die crossbars gaf, toen links buiten. Toen zag je meteen, hè, die staat buiten spel. Die staat buiten spel hier. Dat is duidelijk te zien. Ik vind het heel duidelijk. Ja, dat is duidelijk te zien, man. Dankjewel voor deze toelichting. Einde? Wat ben je, Is er niks meer? Nee, is niet meer. Nee!
Nee, was ik Trossenbotsch. Ja, gewoon mijn dochters hier hoor. Ja, nee, dat moet via de officiële weg aangevraagd worden. Bij de ICT-carnavalsvereniging. Oeh, hij had zich trots gezien. Zat het? Echt gek hoor. Anne? Wie is het? Beetje iets eten. Kom niet meer leuk. Een antwoord gegeven. Papa? Ja jongen, dit is toch grandioos, nee. Goedenavond, jongens, Utrecht, Londen, 0-1.